Dit konijnenhol dat is onbewoond al een hele tijd. En je ziet dat hij langzaamaan dicht aan het groeien is. Met allemaal gras en zeggen. De ingang is bijna niet meer te vinden. En ja, dat komt gewoon omdat er een hele lage konijnenstand is. En die konijnenstand, dat zie je over het hele eiland, dat die gewoon keldert. Dit is op Skielge. En je zag gelijk het verschil met gebieden dat nog wel wat konijnen zitten. Nou, dit is een van de weinige plekken op het eiland waar nog wel redelijk wat konijnen zitten. Het ligt direct achter de zeeduinen, waar je dus nog wat overstuiving van zand hebt. Daardoor blijft de plantengroei wat lager. En dan voelt het konijn zich daar thuis. Ja, en van dit soort plekken is het eiland afhankelijk om vanaf hier de konijnen weer de rest van het eiland te laten koloniseren. De situatie op de Ooreilanden is net volle beter. Nou, op alle Waddeneilanden is de konijnenstand gewoon heel laag. We hebben te maken met meerdere ziektes die ervoor zorgen dat de konijnenstand ook niet meer omhoog komt. Op Texel is de konijnenstand al jaren heel erg laag, op Vlieland hetzelfde. Op Terschelling en op Ameland was de konijnenstand nog behoorlijk hoog tot voor kort. Het ging altijd met pieken en dalen. Maar ook hier zien we gewoon dat die pieken die zijn geweest en het zakt. Op Vlieland is een plan om konijnen van Ameland te halen en in de ijskast te zetten. Er komt dat de konijnen op het Ameland ziek waren. Echte oplossings binnen er net. Alleen nog het leefgebied van de konijnen op water houden. Voor het geval dat ze weer omkomen.